all Dutchies to be! Welcome to this new video of mine. This introduction is going to be in English and then I'm going to switch to Dutch. So welcome everyone to this new video. If you're new here, I am Kim and I am your new Dutch teacher. And like I just said, this video is going to be in Dutch because I think it's really important, even when you're a beginner, to listen to Dutch as much as possible. But know that you can activate the Dutch or English subtitles here in the YouTube settings, and you can also adjust the video speed if I'm talking still a little bit too fast for you. Het is alweer herfst. Het najaar. En in de herfst of het najaar regent het heel veel in Nederland. Eigenlijk regent het tegenwoordig altijd veel. Of het lijkt zelfs wel 9 maanden per jaar herfst te zijn. Dus ik dacht, laat ik een video maken over de regen. Of misschien nog iets meer in het algemeen over neerslag. De neerslag. Dat kan zijn regen, maar ook hagel of sneeuw. Dus alles wat uit de wolken naar beneden kan vallen. De wolken die zijn nat en daar komt dan dus water uit. Regen of sneeuw als het koud genoeg is. Of hagel. Hagel is een soort van ijsregen. Het zijn kleine ijsdruppels. Ze zijn ook hard en ze doen pijn als ze op je hoofd vallen. Ja, dus dit zijn 3 soorten neerslag. De regen, de hagel, de sneeuw. Je kan hier ook werkwoorden van maken. Regenen, hagelen en sneeuwen. Dus bijvoorbeeld, het regent vandaag. Of het hagelde gisteren. Of het sneeuwde vorig jaar. En naast gewone regen, normale regendruppels, hebben we ook miser of motregen. Dat is als het hele kleine lichte druppeltjes zijn die zo op je vallen. Dus je wordt minder snel heel nat. Met normale regen, met een normale regenbui, als je daarin loopt, word je heel snel heel erg nat. We gaan straks kijken naar verschillende manieren om te zeggen hoe nat. Ja, hoe nat je bent. Maar als het miezert, dan regent het een beetje. Of als het motregent, dan regent het een beetje. En dan word je minder snel heel nat. Ja, dus miezeren en motregenen. Het motregent. Dit is dus geen scheidbaar werkwoord. Ja, en als het even regent, dan noemen we dit vaak een regenbui. Of de bui. En soms regent het van 's morgens vroeg tot 's avonds laat, heel veel, of het miezert de hele dag. Maar meestal zijn het buien. Ja, een bui van 10 minuten of een uur. Dus die bui die gaat dan van de ene kant van het land naar de andere. Meestal vanaf de zee naar het binnenland. En misschien ken je wel de app Buienradar. Ja, daar kun je zien wanneer het gaat regenen en waar en hoeveel en hoe laat het weer ophoudt. Heel belangrijk. Het is niet altijd even accuraat, deze app, maar meestal helpt het me wel om te kijken wanneer ik naar buiten kan om te fietsen, om tussen de buien door ergens droog aan te komen. Maar soms kan dat niet. Soms moet je op een bepaald moment gewoon naar buiten, door de bui heen, door de regen heen. En dan moet je kleding aandoen
om je te beschermen. Bijvoorbeeld een regenpak. Een regenpak is een regenjas en een regenbroek. Soms hebben mensen ook regenlaarzen aan. Of je kan een paraplu meenemen. En als je dit niet gebruikt, dan kun je dus heel nat worden. Nou, en er zijn verschillende manieren om te zeggen hoe nat je bent. En daar heb ik een paar jaar geleden een korte video over gemaakt. Let me tell you a couple of different words that you can use to say that you're wet. You can just say ik ben nat. But of course in the Netherlands it rains a lot. So most of the time you're very wet. And you can say ik ben drijfnat. Ik ben kleddernat. Ik ben zeiknat. Ik ben nat tot op het bot. Ik ben doorweekt. Ik ben kleddernat. Ik ben door en door nat. Ja. So, there goes my umbrella. Because of course we also have wind. We have rain, we have wind. En ik ben kleddernat. But no, I'm not because I have my umbrella. I'm not nat. I'm not nat. I'm not wet. Dus zoals je ziet hebben wij veel manieren om te zeggen hoe nat je bent. Want het gebeurt regelmatig dat mensen hier nat worden. Soms als het regent en tegelijkertijd de zon fel schijnt, dan zien we een mooie regenboog. En meestal zien we die als de zon laag staat. Als die net opkomt in de ochtend of als die ondergaat in de middag of in de avond. De zon moet eigenlijk een beetje in je rug staan. Ja, en deze morgen, toen ik buiten liep, zag ik een mooie regenboog. En toen bedacht ik ga een video maken over de regen. En Nederlanders zeuren altijd heel veel over het weer. En vaak ook dat het zoveel regent. Maar regent het nou eigenlijk ook echt zo vaak? Volgens een paar bronnen op het internet regent het maar 7 tot 8% van de tijd. Dat betekent dat het 92 tot 93% van de tijd dus droog is. En het regent gemiddeld op de helft van de dagen van het jaar. En de andere helft van de dagen is het helemaal droog. Dus die 7 of 8% is op de helft van de dagen van het jaar. En vooral veel in de herfst en in de winter. Maar ook in de lente en in de zomer kan het wel veel regenen. En trouwens, het gaat over neerslag, 7 tot 8%. Dus dat is regen, hagel en sneeuw. Het hagelt gelukkig niet heel vaak en het sneeuwt in Nederland bijna nooit meer, helaas. Dus ja, regen, hagel, sneeuw, 7 tot 8% van de tijd. Ja, toch voelt het naar mijn idee wel alsof het dus meer regent of neerslag is dan 7 tot 8%. Dat komt ook omdat soms kan het echt dagen gewoon van 's ochtends tot 's avonds miseren. Als er nou regen valt, veel regen in een kwartier of in een uur, dan kun je even wachten met naar buiten gaan. Maar er zijn echt veel dagen in Nederland dat het gewoon van 's ochtends tot 's avonds aan het miseren is, aan het motregenen is. Ja, dus mensen vinden vaak regen niet heel erg fijn. Maar het is toch heel belangrijk, want zonder regen kunnen de plantjes en de bomen niet overleven. Dus eigenlijk ben ik ook wel blij dat we in Nederland toch wel een mooi klimaat hebben voor de natuur. En na regen komt zonneschijn. Dit is een Nederlands spreekwoord en dat betekent dat na slechte tijden komen altijd weer goede tijden of betere tijden. Dus regen staat voor de slechte tijd en de zonneschijn staat voor de betere tijd. Er zijn trouwens nog een paar leuke gezegdes of spreekwoorden met regen. Bijvoorbeeld van de regen in de drup komen. Dus eerst sta je in de regen en daarna in de drup. Drup is de drip. Dus nog steeds
neerslag. Dat betekent dat je van een slechte situatie in een nog slechtere situatie komt. De tweede is, er valt meer regen naast je, ja, dan op je. Dat betekent dat het altijd slechter kan. Dus je ziet dat ook hier regen gelijk staat aan dat het slecht gaat, aan een slechte situatie of een slechte tijd. Dan tot slot nog 3 uitdrukkingen om te zeggen hoe hard het regent. De eerste is, het regent bakstenen. Een baksteen is waar je een huis mee bouwt, a brick. Dus als dat regent, dat is zo hard, dat refereert eigenlijk aan hagel. Het hagelt, ja, het regent bakstenen. Er komen bakstenen uit de lucht vallen. Een andere is, het regent pijpenstelen. Dit betekent dat het gewoon heel hard regent. Of heel veel regen valt er. Het stortregent. Of het giet. Dat kun je ook zeggen. Als het heel hard regent kun je zeggen het giet. Giet is dan ook een werkwoord. Of de laatste. De regen komt met bakken uit de hemel vallen. Dus bakken, boxes, bakken, vol met regen, die komen uit de hemel vallen. Dat betekent ook dat het keihard regent. Het stortregent. Dit was de korte les over regen vandaag. Hoeveel regent het in jouw land? Regent het daar veel? Regent het daar weinig? Hebben jullie grote buien die kort duren? Of miezert het ook bij jullie de hele dag? En hou je eigenlijk van de regen? Laat het ons weten in de reacties. Eerlijk gezegd hou ik soms wel echt van de regen. Vooral als ik binnen zit en droog zit. En dan de regen op het dak hoor vallen. En dan denk ik, oh wat heerlijk. Lekker gezellig en knus in mijn huisje. Lekker warm met een dekentje. En buiten regent het. Wat heerlijk voor de plantjes. Dus ja, ik vind regen soms niet fijn als ik erin loop. Maar als ik binnen ben, eigenlijk toch wel. Dus wat vind jij? Deel het met ons ook in de reacties. En als je trouwens meer Nederlands wilt leren met mij, dan kan dat. Ten eerste hier op dit kanaal heb ik super veel video's gemaakt over allerlei onderwerpen. En daar kun je gratis Nederlands mee leren. En daarnaast heb ik ook een online school met allemaal cursussen voor beginners, intermediates, higher intermediates. Specifiek ook voor werkwoorden, specifiek over zinstructuren. Ja, dus mocht je meer Nederlands met mij willen leren, dan kan dat. Check dan de link in de beschrijving naar mijn online school. En anders hier, als je nog niet was geabonneerd, kun je je hier abonneren. En als je deze video leuk vond, geef hem dan alsjeblieft een like. Daarmee help je mij enorm hier op YouTube. Dankjewel! Allemaal een heel fijne dag en tot heel snel in de volgende video.